Wat een prachtige winterdag, Joet. En je bij mij de bal zit de 14 van de maand helemaal dicht. En dan heeft u winterwaar en wat opvoer weer dat Skielge het koudste station van Nederland weer. Maar min 9,4 graden. En dat hier ik te krijgen met de sneeuw die daar juist te voeren. Wel, de komende dagen nog volop winterwaar. Allereerst maar even een joen en vannacht. Staat er gewoon oeral bewolkt. Er kunnen even wat sneeuw of lichte sneeuw vallen, vooral in het zuidelijke pad van de provincie. En verder ik de droege perioden, met name in het noorden, noordelijk kustgebied en op de eilanden. De temperaturen, ja, die binnen leeg. Zo'n min 4 rond min 6 graden, op plekken misschien ik wel min zo'n. En de wind die komt uit het zuidoosten naar de 1 mei en die is matig, kunnen ze even vrij krachtig wezen in het kust- en watergebied. Wow, het waar vanmorgen. Ik werd eens even wat sneeuw of lichte sneeuw. Het noordelijk kustgebied liep het te droeg te houden. En verder hebben we morgen oudij temperaturen om de beide min 1, min 2 graden. Steeds maar lichte frost. En de wind die komt uit oostelijke richting en die is matig. In de nacht matige frost, min 6, min 7 graden. En dan zetten we op naar het fruitsjoch. Woensdag, donderdag en vrijdag nog volop winterwaar. Maar uw temperaturen om het vriespunt of de krijgt wat onder. In de nacht min 6, min 7 graden. En dat is matige frost. En dan plakken wij wat vaske sneeuw komt te lezen. Want dat zou nog kunnen. Dan kunnen we nog wat legere temperaturen verwachten. We moeten morgen maar weer even in het winterwaar zien.